Jelle Bangma, van de haatzaak een gedicht. Skreun voor het project 14 Vrije Taal. Van de haatzaak een gedicht. Hoe de nijstijd van de dagen rinnen wij elkaar voorbij. Heine hier der gezichten witten net van dij of mij. Iep een boek in sletten egen, wurge gong op klinkers ein. Wiffe zang op sneun en snijn, in gezichten mij verhalen. Dit verbieltje van het dremen, flonkerje van leef en lok van een blommenkreem, mij rozen, mij de knop van dingelok. Dit vertellen van de nachten, op een riepen van een ramp, of de vlecht van vaaie vogels stiekeltrieën om hiem of kamp. Hoe de nijstijd van de dagen rint het lippen us voorbij, al die tekenen gezichten, leed en lok van dij en mij. Waar vertelt in meesketalen van de haatzaak een gedicht, vindt een goddelijk gezicht in bevrijende verhalen.